In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Een paar dagen geleden ben ik met de klasgenoten die samen met mij gewijd zijn naar aanleiding van ons 40-jarige priesterwijding een paar dagen op bedevaart geweest in Frankrijk, onder andere in Ars, maar ook in de drukke stad Lyon. En daar waren wegomleggingen van alles. En als je dan geen navigatiesysteem hebt, dan weet je echt niet meer hoe je de plaats kunt vinden die je zoekt. En dat is vandaag wel vaker zo, dat we helemaal vertrouwen op ons navigatiesysteem. Gelukkig hebben we dat ook voor ons geestelijk leven, waar ons de kerk steeds weer oproept om ons te richten, om ons navigatiesysteem uit te richten op de Heer die ons de veilige weg naar het hemels thuis wil wijzen. En dat is ook vandaag weer zo in de lezingen. Om dan ook aan die navigatiesysteem te gehoorzamen en niet eigenwijs te denken van nou, ik ken wel een afkorting of een omweg. In het geestelijk leven is het goed regelmatig daarbij stil te staan en onze tekortkomingen uit te spreken. Ik belijd voor de almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten. Door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en heiligen, en u, broeders en zusters, voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven.